En we beginnen met de eerste verkeersdoden van 2025. Gisteren hadden we al het treurige bericht dat de eerste moord van dit nieuwe jaar is gepleegd in de Macraestraat. En gisteren kwam ook het bericht binnen dat de eerste persoon is overleden bij een ongeluk in het verkeer. Het betreft een 77-jarige vrouw die overleed nadat een auto tegen haar auto aanreed. Zoals het er nu uitziet is de auto die tegen de auto aanreed door rood licht gereden. Ernstig botsing tot gevolg en uiteindelijk is de vrouw overleden. Het gebeurde op de kruising van de Frater Radulfusweg en de Nijlweg. Opnieuw een verzoek aan alle weggebruikers om zich in te houden, niet te hard te rijden, maar vooral ook de regels van het verkeer goed in de gaten te houden. En dat betekent onder meer niet door rood te rijden. Het ministerie ziet geen lekkage bij Liboe. Dat heeft het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur laten weten. Er zijn in dat gebied geen olieresten aangetroffen. Onlangs was een video van Ryan de Jong in omloop gebracht waarin beweerd wordt dat er een grote hoeveelheid olie aanwezig zou zijn in de zoutpan in dat gebied. Dat zou afkomstig zijn van een lekkende ruwe oliepijp. Maar het ministerie heeft onderzoek gedaan, is met deskundigen gaan kijken, heeft 2 keer een bezoek gebracht, monsters genomen en uit alles blijkt dat er geen olieresten zijn gevonden. Wel heeft de bodem van de zoutpan een iets andere kleur dan gebruikelijk en heeft het een sterke penetrante geur, zo legt het ministerie uit. OM wil 225.000 gulden van witwasser. Dat bleek gisteren tijdens de behandeling in het hoger beroep van de zaak tegen Charlton Lake. Hij wordt verdacht van het witwassen van 23 miljoen gulden in opdracht van de No Limit Soldiers. Van dat geld zou hij een deel zelf hebben gehouden en het Openbaar Ministerie wil nu dat de eigenaar van een Truckee Pan 225.000 gulden gaat betalen. Zelf ontkent Lake alle betrokkenheid. Vergadering over openstaande boetes. Zoals bekend heeft de partij CEM samen met de minister van Financiën en Aqualectra een beleid gevoerd om te zorgen dat mensen die geen water meer krijgen weer aangesloten worden. Dat beleid gaat goed, er zijn veel mensen meer aangesloten, maar er zijn een groep mensen die een boete hebben van 5000 gulden omdat ze gerommeld hebben met de meters. Juist die mensen kunnen nog niet aangesloten worden omdat de boete die open staat nog zo hoog is. Om te kijken hoe daarmee moet worden omgegaan vindt er vandaag een vergadering plaats met onder meer de partij CEM, de minister Charles Cooper en Aqualectra. Wit-Gele Kruis en CBV beginnen onderhandelingen. En die onderhandelingen beginnen aan de tafel bij minister Silvania van Gezondheid en Financiën. En het gaat over een nieuwe CAO bij het Wit-Gele Kruis. Er is geen mediator, er is een open houding en de minister zegt dat de partijen er samen uit moeten komen, onder meer onder begeleiding van de minister en andere medewerkers van het ministerie van Financiën. En dat er op een goede manier met elkaar gesproken wordt en niet in een ruzieachtige sfeer. Woeste Zee aan de noordkant, er was een code geel afgegeven en dat leidde tot spectaculaire beelden zoals u hier ziet. Enorme golven die tegen de kust aan beukten. Mensen werden natuurlijk aangeraden om niet met hun boot de zee in te gaan en de komende tijd kan er vaker dergelijk weer voorkomen. Dus hou de aankondigingen van de meteo in de gaten. ManPin presenteert een lijst. De partij heeft gisteren haar kandidatenlijst gepresenteerd. En daarop staat nummer 1 Giselle McWilliam, nummer 2 Suze Camelia Reumer. En dan gevolgd door João Plet, Juan Laurens en Kenneth Martens. Gisteren bij het partijgebouw werden alle mensen gepresenteerd. Dat werd gedaan door voorzitter en lijstduwer Kenneth Gijsberta. Die benadrukte dat de partij heel gevarieerd is met het eigen mensen. Er staan van muzikanten, sociaal werkers en vakbondsmensen tot specialisten in de medische sector op de lijst. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons.
Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Bonaire, want het aantal gevallen van dengue aldaar is toegenomen. In de eerste periode van dit jaar zijn er al 24 gevallen van dengue geregistreerd. En omdat het veel geregend heeft, waarschuwt de overheid, het openbaar lichaam Bonaire, de mensen op om te zorgen dat het virus zich niet verder kan verspreiden. En daarom worden mensen natuurlijk gewaarschuwd om te zorgen dat er geen braakliggend water in de tuin kan blijven liggen. En ook dat mensen spul opsmeren om te zorgen dat ze niet geprikt worden. Dan de lijsten. We hadden het al even over de presentatie van de kandidatenlijst van ManPin. Dat is een van de partijen die morgen de kandidatenlijsten gaan inleveren. Dat gebeurt van 9 uur 's ochtends tot 4 uur 's middags in Scharlo bij het nieuwe kantoor van de Electorale Raad, Supremo Consejo Electoral. En daar zal de Extra de hele dag verslag van doen, zodat u kunt zien welke partijen zich gaan inschrijven. En geven ze ook meteen aan wat voor hen de belangrijkste punten zijn. Nog één ander bericht voor ik naar internationaal overga, wat een beetje humoristisch is. Tenminste, het is niet leuk voor de weggebruikers, maar er was een loslopende ezel in het verkeer. Dat gebeurde bij Rio Canario en de fotograaf van de Extra heeft daar beelden van. En de ezel was op de weg aan het lopen, zorgde voor overlast, maar gelukkig zijn er geen ongelukken geweest. Hoe die ezel daar terecht kwam, wordt nu onderzocht. En dan gaan we nu nog naar internationaal nieuws, want de president van Colombia erkent zijn eigen falen tegen het ELN-geweld aan de grens tussen Colombia en Venezuela. Colombia wordt geconfronteerd met een diepe crisis in de grensregio met Venezuela. En president Gustavo Petro gaf toe dat het escalerende geweld door de guerrillagroep ELN een falen van de staat betekent. Het geweld heeft al 80 levens geëist en geleid tot gedwongen verplaatsing van bijna 32.000 mensen. De gevechten zijn nog in volle gang en Pedro heeft aan de bevolking laten weten hoe hij er tegenover staat en dat de staat graag een einde aan de gevechten maakt. En dat betekent dat de gevechten zullen worden verhevigd de komende tijd. We houden het voor u in de gaten, net zoals we alles nieuws voor u in de gaten houden in deze regio. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot ziens. Dag.